shoe. Hey, af, ga af, ga af. Welkom bij deze nieuwe video. Nou, ik denk dat deze video niet al te lang gaat worden. Vandaag een korte, makkelijke, snelle video. Kort en snel, komt op hetzelfde neer, maar whatever. Ik ga vandaag een make-up look maken zonder foundation. Ik zie vaak in de comments dat veel meiden make-up gebruiken, maar geen foundation. Ik persoonlijk gebruik eigenlijk bijna altijd wel foundation als ik mij opmaak. Het is maar heel af en toe dat ik niet doe, want of ik maak mij gewoon niet op, dus echt helemaal geen make-up, of ik ben helemaal full glam. Ik heb nooit echt, there is gewoon no in between. Maar de laatste tijd heb ik best wel vaak dagen gehad waarin ik me toch een klein beetje moest opmaken om er toch iets beter uit te zien. Dus niet full glam, maar ook weer geen make-up. En toen heb ik mij gewoon vaak opgemaakt zonder foundation om gewoon snel klaar te zijn. Dus ik heb een bepaalde make-up methode die ik dan doe. Make-up methode die ik dan doe. Wat zeg ik allemaal, joh. Ik heb dan gewoon een bepaalde make-up routine die ik dan doe. Die is gewoon snel, makkelijk en je ziet er toch een beetje mooi en frisjes uit. Dus die wil ik vandaag gaan laten zien aan jullie. Dus een keertje wat anders dan die heftige make-up lagen, plamuur lagen, ooglooks waarvan je denkt, we gaan niet naar een kunstshow. Nou, ben je benieuwd? Vergeet niet te liken en te abonneren en dan gaan we snel verder. Nou, zoals je obvious kunt zien, heb ik nou niks op mijn gezicht. Ik heb zelfs nog geen dagcreme op, alleen mijn wenkbrauwen zijn al gedaan. De dagcreme die ik gebruik is deze Clinique Hydrating Jelly. En die doe ik altijd over mijn hele gezicht voordat ik begin met mijn make-up. Ik vind een jelly fijn omdat die altijd snel intrekken. Dus ik kan eigenlijk gewoon basically altijd gelijk beginnen met mijn make-up zonder dat ik hoef te wachten totdat het helemaal intrekt. Dat vind ik fijn aan een jelly. Nou, normaal bij mijn normale make-up looks doe ik ook mijn hele gezicht primen voordat ik de foundation aanbreng. Maar omdat ik geen foundation aanbreng, doe ik ook niet echt een hele primer over mijn gezicht. Wat ik wel ga doen, is een beetje mijn poriën minder maken. Daarvoor gebruik ik de Benefit Professional. En die druk ik gewoon zo in op de plekken waar mijn poriën zitten. Dus zodat het mijn huid toch iets egaler maakt. Dat vind ik altijd wel fijn. Ik denk dat iedereen dat wel fijn vindt. En die doe ik ook een beetje bij mijn voorhoofd. En ik druk het erin. Niet vegen mensen, gewoon echt drukken. Zo, nou ben ik al gelijk iets smoother hier. Nou, wat er dan echt voor zorgt dat je huid frisser eruit ziet, egaler wordt zonder foundation, is concealer. Ik gebruik de L'Oreal Infallible Concealer. Ik gebruik hem in een vrij donkere kleur, 331 Latte. Dit is echt richting mijn huidskleur. Normaal als ik concealer opdoe onder mijn ogen en zo, als ik me gewoon opmaak, dan pak ik een licht kleur. Maar omdat deze nou een beetje mijn foundation soort van vervangt, gebruik ik hem in een donkerdere kleur. Nou, wat doe ik hiermee? Ik breng een beetje aan onder mijn ogen voor de donkere plekjes hier en om mijn wallen te bedekken. En ik doe het ook op de oneffenheden op mijn gezicht. Dus als je veel oneffenheden hebt, druk het dan gewoon erin. Ik heb een vrij rustige, egale huid, maar ik heb af en toe hier en daar een puistje en dat soort dingen. Zoals nou hier. Deze puist heeft besloten om zijn entree te maken. Dus die druk ik er zo op. En hier bij mijn kin is het ook altijd een beetje rood. Dus daar doe ik het ook. En that's it. Meer doe ik niet. Dan pak ik mijn beauty blender die ik al vochtig heb gemaakt. En dan ga ik het er gewoon zo in drukken. En wat ik dan ook doe is als ik het zo uitblend, dan ga ik er ook mee over mijn oogleden. Want die zijn toch ook altijd wel een beetje donker. Ik denk dat veel mensen dat wel hebben. En kijk het verschil. Het verlicht gelijk mijn ogen en dan ben je gelijk iets meer wakker en dan straal je iets meer. En dat is wat je wilt. Zonder dat het te veel opvalt. En als ik dan klaar ben met het blenden van de concealer, dan gewoon met wat er nog een beetje op de spons zit, ga ik zo een beetje over de rest van mijn gezicht. Dan wordt het nooit too much. Dan pak ik mijn L'Oreal True Match poeder in de kleur 3D/3W. Ook dit is een beetje een donkerdere kleur, ook een beetje mijn huidskleur. En dan met de spons ga ik er zo in. En dit druk ik dan zo in onder mijn ogen, zodat het niet gaat creasen, want dat wil je niet. Anders valt het helemaal op dat je een of andere rare concealer daar hebt zitten. Dus druk dit er gewoon zo in. En dan met een grote fluffy spons, kwast, ga ik nog zo ermee over mijn hele gezicht. En ik weet, mijn nek is nou een stuk donkerder dan mijn gezicht. Maar dat komt omdat ik zelf bruiner gebruik.
Dus dat lossen we allemaal zo meteen op. Nou, dan is in principe de basis van mijn gezicht klaar. Dan ga ik mijn gezicht bronzen met deze MAC bronzer. Dit is MAC Give Me Sun. Is officieel geen bronzer. Is eigenlijk gewoon een poeder, maar ik gebruik hem als bronzer. En wat ik dan doe is lekker heftig bronzen. Lekker veel, zodat het echt lijkt alsof je echt zo bruin bent door de zon, zogenaamd. En ook dit zorgt weer voor iets meer dekking. Dit brengt ook een beetje kleur terug in je gezicht. Anders heb je echt zo'n plat gezicht. Is echt zo egaal één kleur. En dat is ook weer niet mooi. Je wilt wel een beetje dimensie hebben in je gezicht. Als blush gebruik ik de Milani Baked Blush in de kleur Berry Amour. Ook dit is een iets donkerdere blush, zodat het niet too much wordt op je wangen. Dit doe ik om een beetje kleur terug te brengen in mijn gezicht. En als je gewoon niet te veel doet, dan is het gewoon alsof je van nature straalt. Ik doe altijd wel gewoon iets meer, dus je kunt wel echt zien dat ik make-up op heb. Maar als je echt wilt gaan voor de look van ik heb geen make-up op, doe dan van alles wat ik nou doe minder. Ik vind het ook mooi om altijd een beetje highlighter aan te brengen voor een glow. Ik gebruik de Maybelline Master Chrome in de kleur 100 Molten Gold. Ook dit is weer een iets donkerdere kleur. Zoals je kunt zien, echt goud. Dus ook dit blendt weer iets meer in mijn huid in. Nou, dan de ogen. Je kunt met je ogen doen whatever you want. Maar omdat ik het gewoon vandaag heel makkelijk hou, deze make-up look voor mijn huid, doe ik echt alleen als ik echt haast heb en snel wil werken. Dus ik doe gewoon een beetje mascara en nep wimpers. Nep wimpers hoeft niet per se. Als je al hele mooie lange wimpers hebt van jezelf, dan ben je echt geblest. En dan hoef je echt alleen maar mascara op te doen en klaar. Ik ben helaas niet geblest met hele mooie lange wimpers. Dus ik gebruik altijd nep wimpers. Als mascara gebruik ik de Essence You Better Work Waterproof Mascara. Oh my god. Dit is zo annoying. Oké, mensen, als zoiets gebeurt, gaat het niet gelijk afvegen. Want dan veeg je je hele huidmake-up mee weg. Laat het gewoon even opdrogen en dan kun je het dus zo meteen gewoon zo afschrapen. Als nepwimpers ga ik deze gebruiken van de Primark. Je kunt ze niet eens zien. Heel licht weer kaatst erop. Ja, nou kun je ze beter zien. Dit zijn nep wimpers van de Primark in de stijl New York. Dit zijn de 6 euro wimpers. En dan kom ik zo terug. Nou, dan zijn de ogen ook af. Dit is meestal wat ik dan gewoon doe met mijn ogen. Het is of dit of met een eyeliner. Ik ga nooit echt voor oogschaduw als ik niet echt een hele full glam make-up look maak. Nou, mijn gezicht is ook al af. Blijft alleen nog mijn lippen over. Ik persoonlijk hou van lipglossjes. De Essence Plumping Nudes lipgloss vind ik echt heel fijn en heel erg mooi. Deze die ik hier heb is de kleur 03 She's So X. Ik hou van lipglosses, maar echt met je lippen kun je echt doen wat je wilt. Vooral omdat je nou zo een naturel look hebt gemaakt, kun je echt gaan voor elke lipkleur. Al pak je paars, groen, rood, maakt niet uit. Als je het gewoon een beetje wilt opspicen en iets meer make-upje wilt maken. Jullie snappen wel wat ik bedoel. Als je het gewoon iets meer leuk en make-upachtig wilt maken, kun je gewoon voor een hele felle lipkleur gaan. Als je het gewoon alledaags een nude wilt houden, kun je gaan voor een nude kleur. Ik pak gewoon deze van Essence. Ben ik al gewoon heel en niet gefocust. Oh my god. En deze kan ik dan gewoon zo snel aanbrengen. Lekker snel klaar. Iemand vroeg by the way laatst aan mij of ik lipfillers heb. En dat is mij vaker gevraagd. Ik heb geen lipfillers. Ik denk ook wel dat je dat gewoon kunt zien. Ik heb best wel volle lippen. Alleen mijn bovenlip is vrij dun hoor. Mijn onderlip is wel echt vol. Maar mijn bovenlip is gewoon... Ik weet niet. Ik doe wel altijd overlijnen. Met lipstick en zo ga ik altijd zo'n beetje boven die lijn. Waardoor die iets voller lijkt. Maar nee, ik heb geen lipfillers. Nou, en dan als laatste een beetje setting spray, fixing spray, whatever je ook op wilt doen. Ik gebruik de Vanity Ready Set Glow setting spray. Setting spray. En deze gebruik ik omdat hij een mooie glow heeft. En met dit soort natural looks vind ik het altijd mooi om als laatste met een soort van glowy setting spray in te gaan. Zodat je een mooie glowy natural effect krijgt. Wel altijd goed schudden, vooral met die glowing sprays, want anders heb je allemaal van die glinster druppeltjes op je gezicht en dat wil je niet. En dan zijn we klaar. Dit ging best snel, hè? Nou, laat me vooral zoals gewoonlijk weer weten wat jullie vinden van deze geen foundation make-up look. Voor de mensen die dus make-up looks maken zonder foundation, laat ons ook vooral weten of jullie het ook op deze manier doen. Of ja, gewoon wat jullie manieren zijn om je toch mooi te maken zonder foundation. Daar ben ik persoonlijk heel benieuwd naar. Maar zo kunnen we ook gewoon elkaar allemaal helpen en adviseren in de comments. En ja, dit was het dan. Ik hoop dat jullie weer hebben genoten van deze
snelle video. Vergeet dan weer niet te liken en te abonneren. Abonneren kan door hier op mijn gezicht te klikken. Ik plaats ook 2 video's die je ook kunt gaan bekijken. En dan hoop ik jullie weer snel te zien bij de volgende video. Doeg!